Aquarius klankmeditatie, de perfecte rechtvaardigheid van het leven. Ga gemakkelijk zitten. Zet je voeten stevig op de grond en sluit je ogen. Ontspan en word innerlijk stil. Het lagere zelf is een rechtstreeks gevolg van de angst voor en de pijn van onrecht, zinloosheid en chaos. Zoals gewoonlijk houdt die situatie zichzelf in stand en snijdt het mes naar twee kanten. De pijn van onrecht schept negativiteit, dat wil zeggen het lagere zelf. En omgekeerd, met de schuld over het lagere zelf, koester je een houding dat je geen verlossing, eeuwig leven, goedheid, vreugde en opperste rechtvaardigheid verdient. Bye.
Omdat leven verandering is, is ook je lagere zelf een voortdurend veranderend aspect van leven. Het bevat aangeboren vermogens om het slechtste in het beste te transformeren. Wat je nog moeilijk accepteert, is de angst dat lagere zelfaspecten gevolgen hebben en je denken en doen, je waarnemingen en reacties meer beïnvloeden dan je toe wilt geven. Juist de angst hiervoor veroorzaakt de diepere angst voor onrechtvaardigheid. Door de gevolgen van je lagere zelf niet onder ogen te zien, probeer je de illusie te cultiveren dat er geen gevolgen zijn. Als je deze innerlijke, onbewuste manier van redeneren blijft nastreven, schep je een illusoire wereld van onrecht, welke aansluit bij je wensdenken en je angst voor de gevolgen die je zelf creëert.
Maak gebruik van deze duidelijke aanwijzing. In de mate dat je vrees en angst ervaart, voel je de pijn van een onrechtvaardig universum. En in precies diezelfde mate wil je niet weten dat je lagere zelf effecten en gevolgen heeft. Omgekeerd, naarmate jij je vrees benoemt, kijk je de pijn van onrecht, die innerlijk aan je knaagt, rechtuit aan. En in de mate dat jij je weerstand overwint om te zien hoe jij je wilt losmaken van de consequenties van je lagere zelfhoudingen, in diezelfde mate bevrijd jij jezelf van een onmetelijke last.
Zo win je een diepe, nieuwe zekerheid. De zekerheid dat alles heel goed is in het leven. Visualiseer voor nog 5 minuten dat je de perfecte rechtvaardigheid van het leven ziet en kom dan langzaam terug. Dankjewel.